Spijker van Koppen, inderdaad. Het is de laatste zaterdag van de maand. En dus schuift aan voor zijn politieke column. Teun, ik zeg Teun. Take it away. Hallo Dolf, ja, dag allemaal. Ik belde deze week met mijn oma. En mijn oma, ja, die is zo rechts aan het worden dat ik af en toe denk, het is helemaal niet erg als die de volgende verkiezingen niet haalt. Nou, omdat, kijk, deze maand is weer gebeurd wat bij elke verkiezing gebeurt. Het land is gekaapt. En niet door de boeren, maar door de boomers en de bejaarden. 70% van alle BBB-stemmers is ouder dan 50. En kijk, ik heb niks tegen boomers en bejaarden, maar eigenlijk wel. En ja, en ik kijk hier even om me heen en de luisteraar die ziet dat niet, maar ik zeg dit in het hol van de leeuw. Een grijze, incontinente leeuw met een looprek. En kijk, ik heb niks tegen oude mensen omdat ze het meeste geld hebben van iedereen, of omdat ze de planeet hebben uitgeput, of omdat ze de trein instappen voordat ik ben uitgestapt. Maar er zijn er gewoon te veel. Het grootste deel van het hele electoraat, alle mensen die mogen stemmen, meer dan de helft daarvan is 50 plus. Nou, voordeel, ze zijn bijna dood. Nadeel, ze leven nog en ze stemmen niet alleen vaker dan jongeren, maar ook conservatiever, populistischer en egoïstischer. Dus voor alle jonge mensen met hoop, we gaan het niet winnen. Want nee, de bejaarden, ze zijn gewoon met meer. Daar kunnen we niks aan doen. We hadden een kans met corona, maar die hebben we niet benut. En dus bepalen zij onze toekomst. Dat deden ze in Engeland, deden ze dat met de Brexit. En dat doen ze hier ook met ons. Maar ik vertik het. Ik ga in verzet. Onder jongeren scoort de BBB het slechtst van alle partijen. En dat is logisch, want wij, jonge mensen, wij hebben het langst last van het kortzichtige kutbeleid waar al die bejaarden voor kiezen. Wij willen niet nog minder natuur of minder schone lucht of minder fucking drinkwater. Wij willen minder megastallen en minder meubelreclames met Henny Huisman. Oprotten. Maar Teun, heb je niet naar de uitslag gekeken? We kunnen al die mensen toch niet negeren? Dat is minachting voor de kiezer. Nee, het is minachting voor het land en voor mijn generatie om wel naar die mensen te luisteren. Want kiezers van de bejaarde boomerbeweging, die denken maar aan één ding. Hun eigen korte termijnbelang. En dat neem ik ze niet eens kwalijk, want de enige termijn die ouderen nog hebben, is de korte termijn. Maar dat maakt het niet minder dom. Je wilt toch een beter land voor je kinderen en voor je kleinkinderen? Vraag eens aan hun waar ze op stemmen. Als je iets om ze geeft, dan is een stem op de BBB gewoon fucking dom. Er is eigenlijk is er maar één ding nog dommer dan stemmen op de BBB. En dat is buslijnen schrappen, massaal ziekenhuizen sluiten en scholen, zwembaden, bibliotheken en politiebureaus en Groningen leegpompen en die Groningers helemaal uitknijpen en tegen Twente zeggen dat je hun bodem gaat volspuiten met afval en Vlissingen een kazerne beloven die er dan niet komt. Of als hoogopgeleide elite in Den Haag besluiten dat mensen met een zware kutbaan 2 jaar langer moeten doorwerken. Of de meeste vluchtelingen opvangen in de allerkleinste dorpen. Ik belde met mijn oma om te vragen wat ze had gestemd. Ze was zo ontevreden dat ze voor het eerst in haar leven niet had gestemd. Lang leven mijn oma. Spijkers met koppen.